4 uur, er is het Frieske Nijs in het kwad. Goeiemiddag. Op een ei de discussie over het nut van de wetterskippen. De meerderheid van het Tweede Kamer vindt dat het werk van het wetterskip voldoende werk heeft door de provincies. Wetterskip Friesland is bot vernuiveren. Dezelfde discussie is Twailien ik alles viert. Maar het kabinet is correct uitpraten dat het wetterskip de taken bijkrijgt. Nevens de Partij van de Arbeid, D66, de SP en de PVV kan het opheffen van alle wetterskippen 400 miljoen euro besparen worden op begelijks vergaderkosten en salarissen. Ik begrijp dat het bedrag van 500 miljoen ook echt niet. Want er is door de waterschappen zelf eens een keer een onderzoekje naar gedaan. Ook 2 jaar geleden. Nou, dan komen we nog niet op een derde van het bedrag uit. Dus ik begrijp die getallen ook niet. D66 zin het Joert een moosje in waarin het kabinet vregen wordt om aan een vaststel te komen voor de opheffing van de wetterskippen. In de bosken bij Oudebekeerp zit een zeldzaam wiet hert. Die 21-jarige Armanda Stuiver ontdut het best vlinweken doet ze bij de bosk Delriet. Ze gie de bosk in en film het het together met nog een lietse zwart het. Zie je zijn hoofd? Kijk, daar gaat hij. Kijk, dit het. Ik weet dat het in mijn eigen een het is. Dus ja, als het nou een het dan een damhet is, dat lekker als expert zoeken. Ja, ik vind het in ieder geval bijzonder. Ja. Het gaat nevens de wildbeheereenheid nu alle gedachten om een wiet damhert. Die binnen wel vaker zoen in Friesland, maar nog net bij Oudebekeerp. Bij een onreding op de A32 bij Wolvergeer binnen 2 mensen familie verwoenen rekken. Het ging om een botsing tussen een auto en een vrachtauto op een hichte van Piepergeer. De slachtoffers rekten beknipt in haar voertuig en moesten de brandwacht uithellen worden. Ze zijn overgebracht naar het ziekenhuis. Het ongeluk zware gevaar oponthoud van verkeer dat in de richting van Steenwijk woer. Er ontstond een file van zo'n 5 kilometer. Plaatselijk Belang Jinsum en het oudereboen Anbo komen in actie in het verdwijnen van een dokterspost in Jinsum. In Grauw wordt een nieuw huisdoktercentrum openen en hier terug worden de 3 spreekwoorden van de huisdokter in Jinsum skrast. De Jinsumers vinden dit een minne zaak en willen maar de huisdokters importeren. Het dorpsgenoten kennen maar een handtekenactie de bezwieren van Plaatselijk Belang en de Anbo stiepje. Er binnen plannen om een alternatief sportevenement in Friesland te organiseren. Nou, de World Sport of All Games in 2016 net trok in Friesland. De aanwijzing van dat evenement in Indonesië het de Friese delegatie bij een fikse kater op zadelen. Maar de plannen hoegen er net de ijskast in. Een datum voor het evenement is er nog net. De Leeuwarden kranten zal op gewoon plakken net op die bezwaargen worden. De letterbezwaring geldt vooral voor het boetengebied. In de Noord heeft te krijgen maar technische problemen in de drukkerij van de kranten in Leeuwarden. De Leeuwarden komt Joert wel maar 1 editie. Het jouwerij NDC Media Groep biedt op de website van de LC haar excuses aan. Vanmorgen had ik al problemen best bij het printzien van het Dagblad van het Noorden en de Telegraaf. De gemeente Het Beeld is op zoek naar de mensen die het asbest dumpt hebben op 3 plakken bij Sint-Anne. De kosten voor het opruimen binnen zo'n 10.000 euro. Dat wil de gemeente verhellen op het Dierders. Op 2 plakken onder de koude waai lezen platen met asbest in de sleet. En ik op de Zuidhoeksterwaai is illegaal afval dumpt. Onbegrijpelijk vindt de gemeente, want asbest kan je gewoon vergezing leveren bij de milieustritten. We worden dan ik tjoegen zocht. Hij tussen 3 november en 6 november, want in die dagen is het gebeurd. Iets jongen wat je nou verwiezen kan. Joet morgen wordt het s'morgens oprommen. Er wie geen gevaar van de omjouwing. Het natuurbeheer in Friesland maakt van Takemira de krijften bondelie. Toch onhoudende bezuinigings op natuur is dat nedig. De Friese Milieufederatie won onder oren met het Frieske Geer en Sportvisserij Friesland zien naar mogelijkheden van geerwerking. Zo kunnen bijgelijk geld besparen worden door het efficiënter inzetten van BOA's, boetengewoon opsporingambtenars. Wij hadden dus een hele grote vistekken in het natuurgebied van Staatsbosbeheer. Dat is vooral bij Koortstil het geval. De Delen, een heel bekend plak. Nou, de vis is een hele grote en wij rennen er wel eens in aan dus dat een controleur of een bouwer van ons dus een bouwer van Staatsbosbeheer inkomt. Nou, dat mag je voorkomen, want dat kan je beter verspreiden. De plan worden nou verder uitwerken. Mogelijk wordt de nieuwe animal cops van de politie direct bij belutsen. Het waren er nog. Joen en vannacht mist. De temperatuur ligt tussen de +1 en -2 graden. Het kan hier en daar geleid worden. Morgen zinneskien en skraal waar. Het wordt 4 graden en dan ziet een vrij krachtige eerste wind. En dan straf je deze kwartier dadelijk hier Heer en de sport in Boppenslag. En ik meld me maar meer Fries Nijs aan zijn worden.